Hallo allemaal en welkom terug bij de Belgium Games en vandaag ga ik het hebben over, de plugin TNT Run. Ik ga jullie vandaag dus uitleggen hoe je op je bucket/pegot server een TNT Run kunt installeren of eigenlijk een minigame kunt maken op je server. En dit doe je met verschillende comments, maar ik ga je al deze comments jou uitleggen. Nu, wat je daarvoor moet doen is, je hebt namelijk twee dingen daarvoor nodig. Namelijk deze plugin die je kunt afhalen als eerste, link in de beschrijving. En de tweede plugin, en dat is namelijk Wild Edit. Ook wat je ervoor nodig hebt is een beetje typewerk en een beetje van alles en nog wat eigenlijk. Maar ja, zoals je kunt zien kun je dus je torentje maken van verschillende lagen. Ik heb 5 à 6 lagen gebruikt voor deze toren te kunnen maken. Nu, wat je er allemaal voor nodig hebt, zal ik jullie allemaal zo dadelijk laten zien. Dus, we gaan er een keer invliegen. Nu, waarmee je wil beginnen is namelijk eigenlijk hoe je zo een toren maakt. Nu, je kunt ook gewoonweg een vierkante toren maken, het maakt helemaal niks uit. Dus wat je eigenlijk gaat doen is, je kiest een plek en ik ga jullie eventjes uitleggen hoe je dit doet. Je hebt hier namelijk MC World Edit voor nodig. En wat je als eerste doet is //want en je krijgt dit apparaatje. Nu, dit zelf heb je nu nog niet nodig, maar later wel. Wat je dan doet is, je gaat ergens staan waar je je torentje wilt hebben en je typt deze comment als eerste in. //HCEL. Dit is een holle cilinder. En dan met spatie 1. Dit is voor steen. 10 is de radius, dus 10 is hoe groot hij gaat worden met 10. En dan 30 is de hoogte. Hup, ik heb dit getekend en zoals je kunt zien is deze met een straal van 10. Deze is steen en een steen hoog. Nu, je wilt natuurlijk de bodem volledig hebben. Wat je daarvoor doet is, je haalt deze H weg en je typt dit. Je typt niet dit. Oké. Dus als je iets fout hebt gedaan, doe je //undo. Maar wat ik ben vergeten is deze weg te halen en je hebt dus je bodem. Nu, wat je wilt doen, of dit hoeft helemaal niet. Je kunt zelfs ook water hier onderin plaatsen. Nu, dit is niet echt nodig, maar je kunt het wel gebruiken. Dus wat ik hiervoor gebruik is /cilinder. 8 is voor water en 9 blokken, omdat je anders bij 10 blokken je rand gaat afbreken. Nu, om het nog iets makkelijker te maken, kun je in het midden een andere soort blok zetten, zodat je weet dat dit het midden is. Wat je nu kunt doen is als volgt, en dat ga ik jullie eventjes laten zien ten opzichte van mijn andere, is namelijk van die ringetjes gekleurde, of ja, voor een ander soort ringen aan toevoegen. Dus hoe je dit doet is als volgt, je typt cilinder, en je typt niet die 8 en ook niet die 9, maar je typt bijvoorbeeld, laat ons zeggen, daarvoor heb ik nog een website, en dat is namelijk de Minecraft ID website, en ik ga één keer even zoeken. Oké, en ik wil gouden blokken rondom hebben, maar voor je moet zorgen is dat die eerst H-cilinder op te staan, 41 is gouden blokken en je krijgt dit. En ik zet het een paar keer rondom, en je moet altijd ervoor zorgen dat je wel in het midden blijft staan. Nu, wat ik heb gedaan is als laatste rij eigenlijk glas. Dus je gaat ongeveer hier op deze hoogte staan. En dan doe je //cilinder. Glas. En dan op een radius van 10. En hup, je krijgt dus glas. En ik ben even kijken. Ja, die staat dus volledig goed. Nu kun je dus eigenlijk je lagen indelen. En ik heb bijvoorbeeld hier staan, want ik wil hier bijvoorbeeld TNT hebben. Nu, het maakt helemaal niks uit. Het heet namelijk TNT Run, maar je kunt iedere andere soort blok gebruiken. Nu, ik heb op die toren daarachter TNT gezet, maar dat ga ik jullie nu eventjes niet laten zien. Of ja, wel eigenlijk wel laten zien. Maar ja. Dus wat je dus doet is //cilinder. En ik neem bijvoorbeeld een ander soort blok. Ik neem bijvoorbeeld glas. Waarom niet? Je kunt altijd iets anders kiezen. En je neemt radius van 10. En hup, je hebt dus dit. Nu, met glas kun je wel doden. En je legt dan verschillende lagen aan. Nu, eenmaal als je torentje volledig klaar is. En ik heb het nu bijvoorbeeld met dit gedaan met TNT. Gaan we nu aankomen bij de andere soorten comments. En dan ga ik het nu hebben over de eerste comment. En de eerste comment is TR setup. En TR is van TNT run setup. Create. En ook create. En de naam die je wilt geven. Ik noem deze nu eventjes TNT. Ja, voor Arena Created. Wat je als volgt doet is TR set arena. En dat doe je als volgt. Je gaat hier aan het hoogste punt van arena. Je zorgt dat je hier één blokje buiten bent en één blokje buiten bent. Je klikt dit blokje. Je gaat naar de andere kant volledig naar onder. Je zorgt dat je op de onderste laag bent. Eén naar buiten, één naar buiten. Rechtermuisknop en dit is klaar. Wat je dan doet is TR setup, set arena,
en de naam. TNT was dat voor mij en Hub Arena Bones Asset. Nu, wat betekent dit? Dit betekent als mensen die hier buiten deze arena komen, worden direct geteleporteerd naar de lobby en zijn eigenlijk gedisqualificeerd en mogen dus niet meer meespelen. Oké, wat we dan gaan doen is, we gaan er eventjes naar onder en daarvoor heb ik het water namelijk gezet. Dit blokje duidt eigenlijk het waterniveau eentje hoger aan. Dus dit is het niveau van het blokje en eentje lager heb je eigenlijk het water zitten. En dit is eigenlijk voor het TR Setup Loose Level. Dus je duidt eerst dit blokje aan. Je gaat gewoon naar de andere kant. En je zorgt dat je hier rechtermissen op dit blokje doet. Wat je dan doet is TR Setup Set Loose Level. De naam. En up Loose Level has been set. Dit is eigenlijk voor mensen die door zijn gevallen, die op dit level komen, worden eigenlijk gespawned naar... Ja, we zijn eigenlijk de verliezers en worden gespawned naar de lobby. Oké, dan gaan we eventjes naar boven terugvliegen en gaan we hier eventjes door het glas gaan. Kijk eens aan. En wat er dan als volgt doet, dus je gaat hier ergens staan, maakt niet uit waar. En wat je dan als volgt doet is teer. Set up, set spawn, set spawn en de naam. En hup, de spawnpoint is gezet. Nu, de volgende comment is eigenlijk iets wat al voor ingesteld staat. Maar voor de liefhebbers kun je dit nog aanpassen. Dit is namelijk TR Setup Set Game Level Destroy Delay. Dat is een heel lange naam. TNT, dus dat is de naam van je map. Dus TR Setup Set Game Level Destroy Delay TNT staat oorspronkelijk al ingesteld op 2. Nu, dat staat al zo, dus je hoeft het eigenlijk zelf niet aan te passen. En 2 is eigenlijk een vrij goed. De Set Game Level Destroy Delay zorgt er eigenlijk voor dat als je rondloopt, dat het minder lang gaat duren eerder het blokje weg gaat gaan. Oké, dan zijn we bij de volgende instelling. Dat is namelijk TR Setup Set Max Players. Dat is misschien ook altijd iets handig als je dat wilt weten. TNT, dat is dus de naam van je map. TR Setup Set Max Players. Ik zet deze vaak op 5, maar je kunt deze ook bijvoorbeeld op 10 zetten. Nu, voor de minimum player staat of dat volgens mij op 5 zelfs, ofwel op 2. Dan doe je TR Setup Set Min Players. Je naam. En het aantal, ik zet altijd op 2, want op 1 kun je gewoon niet spelen. Want als je op 1 speelt, win je constant. Oké, en voor het volgende gaan we eventjes ons balkje kwijtmaken. En dit is bijvoorbeeld, ik neem deze drank ter regeneratie en ik neem bijvoorbeeld 32 redstone. En wat ik er eigenlijk mee doe, dat is om ervoor te zorgen voor mensen die winnen wat ze als reward krijgen. Dus wat ze eigenlijk winnen als zij winnen. En dan doe je als volgt TR Setup, Set Items Rewards, je naam en dan Enter. Maar wat gaat er nu als reward staan? Deze die in je balkje staan. Dus zorg dat je niks anders meer in je inventaris hebt, alleen maar dit. Want dat is namelijk de items die zij verkrijgen. Oké, en eenmaal als we al deze comments hier binnenin klaar hebben, moeten we natuurlijk ook nog een lobby hebben. Nu, ik heb nog geen lobby op deze server staan, dus daarom ga ik het eventjes binnenhalen. En dat doe ik namelijk, want dat kunnen jullie natuurlijk niet doen, namelijk met Schematic. Zoals je kunt zien heb ik één Schematic Load Spawn. En dit is namelijk hetgeen wat mijn broer ooit heeft klaargemaakt. Dus ik doe op //paste. En ik heb hier dus eigenlijk een lobby. Deze heeft ooit mijn broer gemaakt en deze heb ik ook opgeslagen, waardoor ik deze altijd kan gebruiken. Nu, dat is dat eigenlijk. Dus wat ik als volgt doe, is namelijk hier worden de mensen gespawned eenmaal als ze verliezen. Dus hoe je dit doet is /tr setup set teleport. En dan je naam. En daarachter lobby. Dus dit is de comment die ervoor zorgt dat mensen naar hier worden gespawned met /tr setup set teleport TNT en dan de lobby. En deze zegt dan eerst Global Lobby is not set, maar de Teleport Destination is wel geset. Nu, de Global Lobby, dat is eigenlijk de lobby van je volledige server. Nu, die heb ik zelf nog niet, dus normaal gezien is dat bij jou wel. Wat je dan als volgt doet, is namelijk een bordje pakken. En op dit bordje, die plaats je ergens, gewoon in je wereld. Wat je dan doet, is zo'n haakje TNT Run, nog zo'n haakje. Dan daaronder Zone, met nog zo'n Zone. Met nog zo'n haakje. En dan de naam van jouw map. Je doet erop en hup, er staat op TNT run, shown, TNT disabled. Dus als je erop duwt, kun je er nog niet in. Nu, als je zeker weet dat alles klaar is en dat je hele map volledig klaar is, wat je dan als volgt doet is /tr setup finish. F-I-N-I-S-H. En je naam. Je doet dit en hup, je ding is klaar. Nu, wil je er toch nog aan werken? Wat je dan als volgt doet is TR setup. Disable en je naam. En hup, je kunt er nu niet meer in en je kunt het dus volledig gaan aanwerken. Nu wil je toch nog de ding gaan gebruiken, doe je TR Setup, Enable en je naam. En hup, het is ge-enabled. Nu als ik ga joinen, ga ik dan daar gespawned worden, maar gaat er nog niks gebeuren. Dus ik ga eventjes mijn broer erbij halen.
Zoals je kunt zien heb ik mijn broer er eventjes bij gehaald en ik ga nu eventjes de TNT run shownen. En ik ga ervoor zorgen dat mijn broer ook eventjes shownt. Nou, daar is hem. En dus wat je kunt zien is, het aftellen is begonnen, nog 10 seconden en zo verder. Nu, het gaat er wel voor zorgen, omdat mijn account gebruik ik nu eventjes van mijn broer, dat hij direct gaat doorvallen. Zoals je kunt zien, vallen wij direct erdoor. En ik heb gewonnen omdat hij volledig naar onder is gegaan. En ik heb namelijk drank ter regeneratie en redstone gekregen. Sommige mensen misschien afvragen, is dit hele gedoe eigenlijk ook nog eens reset? Ja, dat is hij sowieso. Dus als we hier gaan terugkijken, kun je zien dat de gaten weer allemaal volledig opgevuld zijn. Zoals je kunt zien, geen gaten hier meer. We gaan hier eens door, ook overal geen één gat meer te kunnen zien. Dus zo maak je eigenlijk je TNT run setup ding. Nu, als je dit toch niet meer wilt gebruiken, wat je dan als volgt doet, is eigenlijk heel simpel. We gaan dus eventjes hier naar hier. En we gaan er dus eigenlijk voor zorgen dat we hier eventjes geen bord meer te zien gaan krijgen. Wat we eigenlijk doen, is gewoon als volgt. Dus natuurlijk moet je altijd eerst je TNT run disable. TR setup disable je naam. Je ziet dat hij nu disabled is. En dan kun je er ook niet meer op klikken. En wat we als volgt doen is dan TR delete TNT. En hup, de arena is weg. Portje is leeg. En de arena staat er wel nog steeds. Maar kun je dus niet meer gewoon gebruiken. Zoals je kunt zien. Oké, en dit was dus de video van vandaag. Ik hoop dat jullie er genoeg van hebben bijgeleerd. Namelijk is er ook nog een link waar je al deze comments kunt afhalen. Dit gaat namelijk naar een pastebin waar je al deze comments dus kunt afhalen. Nu, voor de mensen die ook geïnteresseerd zijn in hetgeen wat ik nu gebruik, namelijk van hetgeen wat ervoor zorgt dat ik eigenlijk vooruit beweeg, dat is namelijk eigenlijk geen plugin, maar eigenlijk doodgewoon een mod. Ik was het woord eventjes kwijt. Dat is namelijk een mod die je kunt afhalen en die werkt in servers. Maar je moet natuurlijk geopend zijn, dus je moet eigenlijk de eigenaar zijn om dat te kunnen gebruiken. Nu, ik hoop dat jullie dit een fijne video vonden. Ik heb lang zitten te zoeken naar deze plugin om deze te goed te laten werken. En het is mij ook nog gelukt. Dus ik hoop dat jullie dit een fijne video vonden. Gelieve dan een blauw duimpje omhoog te doen. Mijn naam is Jens. En ik zie jullie bij de volgende video.